Ik ben Wijnand van den Akker, fractieleider van de politieke partij De Hoekse Ridders. Met de gemeenteraadsverkiezingen in zicht komen veel partijen pas nu uit hun schuilplaats om de burgers te vertellen wat hun plannen zijn. De Hoekse Ridders doen dat anders. Wij laten het hele jaar door van ons horen via onze sociale mediakanalen. Transparant, zichtbaar en zonder verkiezingspraatjes. Die aanpak wordt gewaardeerd. We krijgen veel positieve reacties op de manier waarop wij onze zienswijze onder de aandacht brengen. Niet zonder resultaat. Meerdere keren is gemeentelijk beleid al aangepast op aanwijzing van ons. Wij zijn diep geworteld in de kennis van ons eiland en dicht bij de inwoners. De Hoekse Ridders. De Hoekse Kenners.